Ik dacht dat ik hem had aangezet, maar ik had hem juist uitgezet. Lieve familie en vrienden, hartelijk welkom op deze middag. Vandaag zijn we hier bij elkaar omdat we afscheid moeten nemen. Van jullie lieve moeder en oma en omi. Sophia Plomp-Weijers. We hebben verdriet omdat we haar moeten loslaten. We zullen haar missen met al haar liefde en zorgzaamheid. Maar we zijn ook dankbaar om alles wat we met haar konden delen. Veilig in Jezus' armen. Veilig aan Jezus' hart. Dat hebben jullie boven de rouwbrief gezet. En die woorden mogen vandaag onze troost zijn. En hier heb ik een klein hartje. Een gedachtenishartje. En dat zal Gerja straks in de gedachtenisboom hier voor in de kerk hangen. En dat mag een teken zijn dat jullie moeder, jullie oma, omi altijd in ons hart blijft. En nog meer, altijd in Gods hart blijft. Gerja gaat het hartje ophangen. En wie mee wil lopen eventueel mag ook meelopen. En daarna zingen we dan het lied. Veilig in Jezus' armen. Veilig aan Jezus' hart. Dank je wel.
Het was in 2017. Toen kwam ik voor het eerst bij jullie moeder en oma. Ze was toen hier in de Oude Kerkstraat komen wonen. Ze zouden daar samenkomen, opa en oma, maar dat ging niet meer. Jullie vader, opa, bleef in Alphen Staten, omdat hij meer zorg nodig had. En in januari 2018 moesten jullie afscheid van hem nemen. Ik had jullie moeder en oma al eerder ontmoet, hier in de kerk. Dat was bij een zangdienst waar we Johannes de Heerliederen zongen. En die zong ze zo graag. In het begin, toen ik bij haar kwam, dan zat ze meestal aan de tafel met om haar heen de spullen om kaarten te maken. Prachtige kaarten. En ik kreeg dan ook zo'n mooie kaart met de kerst. Voorjaar 2019 heeft ze bij een val haar heup en haar pols gebroken. Toen moest ze naar Bloemkamp voor revalidatie. En ze wilde weer naar huis voor haar verjaardag. Vol wilskracht. Het lukte net niet, maar ze wou zo graag weer naar huis. De laatste tijd werden haar krachten minder. En bleef ze langer in bed. En ze klaagde niet. Ze was dankbaar voor de zorg die ze ontving. Maar ze vond het wel heel jammer dat zij zelf niet meer voor anderen kon zorgen. Jan die heeft van de week geschreven over het leven van jullie moeder. Ik mocht dat gebruiken om haar levensverhaal te vertellen. Maar ik wil graag gewoon de woorden voorlezen die Jan heeft geschreven. Dat mocht ook, omdat ik het niet beter kan zeggen. Jan die schrijft: ik zal proberen een kort overzicht te geven van het leven van mijn moeder. Gezien de beschikbare tijd moet ik veel dingen uit haar leven weglaten. Ze is geboren op 9 mei 1927 in Paramaribo in Suriname. Ze had nog 3 broers en 3 zussen. Op 2-jarige leeftijd vertrok ze met haar vader en moeder en een broertje Johan en zuster Olly naar Nederland. Onze moeder heeft de Tweede Wereldoorlog in Zevenaar meegemaakt. Zij kon daar nog heel wat verhalen over vertellen, wat ze allemaal meegemaakt hebben. En ma heeft pa leren kennen na de bevrijding in de Passage in Den Haag. Pa was militair en zat op dat moment in Den Haag. Hij woonde in Alkmaar en ma woonde in Zevenaar. In die tijd was er weinig vervoer. En als ma naar pa wilde gaan en weer terug naar Zevenaar, moest ze met de trein en met militair vervoer van de Canadezen. Ze hebben elkaar in 1945 leren kennen en ze zijn in maart 1946 getrouwd. Voor de wet in Zevenaar en voor de kerk in Alkmaar. En ma heeft de eerste jaren van haar huwelijk alleen moeten doorbrengen. Want pa ging een paar weken na hun huwelijk naar Indonesië als militair. En hij kwam pas in augustus 1949 terug. En ma is met mij en Gerja in 1952 naar Suriname gegaan. En pa kwam een paar jaar later. Ma heeft in Suriname de opleiding tot kleuteronderwijzeres gevolgd. Heeft daar les gegeven op de kleuterschool. En later is ze les gaan geven aan de opleiding tot onderwijzeres. Ma was in Suriname ook actief bij de Douwdrop, een soort vrouwelijke padvinderij. Ma was jammer genoeg vaak wel eens goed ziek, maar ze kwam er altijd weer bovenop. In 1965 ging ma met pa, Gerja en Jolanda terug naar Nederland. Ik was een paar jaar eerder naar Nederland teruggegaan. Pa en ma hebben samen de EHBO-opleiding gevolgd bij het Rode Kruis en hebben daar 10 jaar voor gewerkt.
Ze hebben ook zo'n bordje EHBO in de tuin gehad. En Ma ging ook vaak mee met de boot van de Zonnebloem. Ma hield ook veel van spelletjes spelen, alhoewel ze niet altijd tegen haar verlies kon. En ze heeft ons ook de liefde voor muziek bijgebracht. Ik heb blokfluit leren spelen van haar. We zongen vroeger veel thuis en dan vaak liedjes van vlak na de oorlog. En mijn moeder was een echte oma voor haar kleinkinderen en de achterkleinkinderen. Ze hield van hen, ze zorgde voor hen. En ze bleef ondanks haar beperkingen trainen. We zullen haar vreselijk missen. Je liefde voor ons allemaal zullen we altijd in onze harten dragen. Wij hebben geen betere en goede moeder, grootmoeder, overgrootmoeder kunnen wensen en kunnen krijgen. Rust zacht. Goede reis en de groeten aan Pa. Zo laten wij haar gaan in het licht van God, waar zij zich aan toevertrouwde. Dat licht dat ze ook wilde verspreiden en doorgeven aan jullie, aan de mensen om haar heen. En daarom willen we nu ook lichtjes aansteken. De achterkleinkinderen die mogen helpen, Gerria die zal helpen. En daarna zingen we het lied, Jezus zegt dat hij van ons verwacht dat wij ook lichtjes zijn in de nacht. Heel mooi. Van alle kindjes een lichtje voor Omi. Lichtjes voor Omi, lichtjes voor deze wereld. Daar gaan we nu voor zingen.
Die hebben de lichtjes aangestoken. De kleinkinderen zullen iets vertellen over hun aandenkens aan oma. Dat zijn Romina en Emiel. En ik wil jullie uitnodigen om te vertellen. Achter deze microfoon. Als ik aan onze oma denk. Nou, het begint al goed. Als ik aan onze oma denk, dan denk ik aan een sterke. Ik moet me even herpakken. Aan een sterke, wijze en dappere vrouw. Ze is naast mijn ouders de persoon die ik het langst in mijn leven heb gehad. Ruim 46 jaar was ze mijn oma. Soms bezorgd en altijd geïnteresseerd in ons leven. Ze was een constante factor. Onze oma heeft veel moeten doorstaan in haar leven. Nooit heb ik haar horen klagen, nooit heb ik haar horen mopperen. Ze was altijd positief. Ze wilde nooit iemand tot last zijn. Ze cijferde zichzelf weg, stond voor iedereen klaar. Ik bewonderde het altijd hoe haar geloof haar hielp in moeilijke tijden. Hoe haar geloof haar kracht gaf om met vervelende situaties om te gaan. Helemaal toen haar man, onze opa, in 2018 overleed. Ik koesterde de gedachte dat ze nu weer samen zijn. Toen ik jong was, vond ik oma ook streng. Haar Surinaamse blik boezemde me soms angst in en wist ik meteen dat ik me moest gedragen. Maar haar liefde overheerste altijd. Als we in de vakanties gingen logeren, deden we vaak leuke dingen samen. Samen fietsen, de hertjes eten geven in Didam, naar een pretpark of naar Burgers Zoo in Arnhem. En elke ochtend kropen we dan met z'n allen bij opa en oma in bed. Op het nachtkastje stond altijd een pot met drop en snoep, die we als kleinkinderen snel wisten te pakken. Ook in de kerk kregen we van oma dropmentels toegestopt. Achteraf gezien was dit waarschijnlijk om ons zoet en stil te houden, wat werkte. Als ik aan onze oma denk, dan denk ik aan de uitjes naar Westerbouwing. Iedereen kon mee. Eerst met de trein, dan met de boot en eenmaal op het park gingen we met het treintje over het pretpark heen rijden. We deden dan altijd alsof er iemand jarig was en zongen dan met z'n allen een verjaardagsliedje, omdat het treintje, wat eruit zag als een zwaan, onderweg een ei legde en de jarige dit ei met verrassingen in dan kreeg. Wat een lol hadden we hierom. Oma hield van zingen, van kinderliedjes tot kerkliederen. Onze uitjes naar Bronbeek in Arnhem lieten altijd een grote indruk op mij achter. Opa vertelde ons weinig over zijn tijd dat hij in dienst zat, maar ik zag dat opa en oma het fijn vonden om ons wat uit die tijd mee te geven. De herinnering die het meest is bijgebleven is toen mijn moeder voor een paar weken naar Indonesië ging en opa en oma bij ons thuis kwamen. Ik kreeg luizen, daar had ik vroeger wel vaker last van. Mijn haar was toen nog super lang en het kostte oma heel veel tijd om met de luizenkam door mijn haar te gaan. Uren zat ze op de bank mijn haren te kammen. Ze besloot met me naar de kapper te gaan. Ik was denk ik 10 of 11 jaar oud. Je begrijpt dat mijn moeder niet blij was toen ze thuis kwam van vakantie en mij zag met haar dat nog maar net tot mijn schouders kwam. Zo was oma, deed wat ze dacht dat goed was, soms wat eigenwijs of deed dingen op eigen wijze. Groots in haar handelingen, kende geen zelfmedelijden, ze was eerlijk, soms kritisch en recht door zee, maar altijd respectvol. Op de zolder in de Verheijstraat in Didam stonden altijd in een ruimte achter een gordijntje potten zelfgemaakte jam. In mijn beleving kon ze daar een heel weeshuis mee voeden. Ik zonderde me geregeld af achter dit gordijntje om stiekem een roman uit de boeketreeks te lezen, die zich ook in grote getalen op de zolder bevonden. Af en toe had ik het met mijn oma te doen als ze weer eens de flauwe grappen van opa en mijn vader moest incasseren. Maar oma lachte altijd mee en gaf ons dan een knipoog. Opa en mijn vader lachten dan vaak het hardst. Wat kon ze genieten als we met de hele familie bij elkaar waren. Als mijn vader weer eens een draaiboek in elkaar had gezet met de geëikte liedjes en spelletjes die wij als klein- en achterkleinkinderen gedwee meezongen en meespeelden. Haar gezicht sprak dan boekdelen, haar glimlach nog meer. Rond etenstijd werd er altijd uit de Bijbel gelezen.
Oma had een prachtige stem, warm, sterk en krachtig. De laatste tijd werd haar stem zachter en kwetsbaar. Dit vond ik moeilijk om te horen. De dag voordat oma stierf heb ik nog aan haar bed gezeten. Hopend haar stem nog een keer te horen. Helaas is dit niet gebeurd. Wel heb ik van haar nog een blik van herkenning gekregen en nog 1 keer die mooie glimlach. Ik heb haar op haar voorhoofd gezoend en gezegd dat ik van haar hou. In mijn puberjaren, als ik weer eens meeliep met de zoveelste trend, kreeg ik soms van oma te horen dat ik er maar raar bij liep. Mijn haar zat te hoog, mijn wenkbrauwen waren te dik of te dun, mijn broekspijpen waren te kort of te wijd. Om haar te plezieren liep ik dan af en toe in een zelfgebreide trui van haar. Oma nam soms geen blad voor de mond. Dit kan ik nu waarderen, toen als puber wat minder. Volgens mij lijk ik in dat opzicht wel een beetje op haar. Ik hoop in ieder geval dat ik haar positiviteit met me mee mag dragen en haar geloof in dat alles hoe dan ook goed komt. Dit heeft mij het afgelopen jaar, toen ik zelf ziek was, in ieder geval heel erg geholpen. Want oma zei altijd, het komt goed meisje. Meisje, wat ga ik dit woord missen. Als ik op bezoek kwam, zei oma altijd, hallo meisje. En als ik wegging, dag meisje, fijn dat je er was, doe voorzichtig. Nu zeg ik tegen u, oma, dag meisje, goede reis. Doe opa de groetjes en geef hem een dikke knuffel van ons. We gaan u missen. Dan ga ik het proberen. Hopelijk doe ik het net zo goed als jou. Oma. Forever young, forever oma. Zullen we gaan voetballen met mijn oma en opa? Zei ik bijna 40 jaar geleden tegen mijn nieuwe Friese vriendjes. Je opa en oma, dat kan toch niet? Die zijn toch hartstikke oud? Wat hebben ze zich verbaasd? Over oma's keeperstalent en de strakke paas van opa. Mijn oma was een tijdsreiziger, onaantastbaar. De tijd had geen vat op haar. Oma had botten van ver van voor de Tweede Wereldoorlog. Ze sloeg zich door deze oorlog heen, vestigde zich in Suriname en kwam gelukkig weer terug naar Nederland. En voor mijn gevoel hebben oma en opa de Vrijstraat in Didam zelf gebouwd. Aan deze straat startte ook de kern van mijn herinnering. Hai Migudu was het als ik bij binnenkwam. Verjaardagen, logeerpartijen en Sinterklaas. Altijd een huis vol. Lekker eten, zingen, cadeautjes, Sesamstraat, Fabeltjeskrant en later Studio Sport. Op de zware eikenhouten tafel van Bielse stond altijd wat lekkers. Vaak chocola, maar ook bonbons. En dat huis, ik haal het me zo voor de geest. Bij de schuifdeur het keyboard, de rijstkooppan in de keuken, de kombucha zwam in het keldertje. Heerlijk lunchen met zelfgebakken brood. Gouda's glorieboter, pindakaas met sambal of marmiet. En 's avonds moxalesi of rosti met kip van de diepvriesman, die volgens mij in de straat speciaal stopte voor oma. En na het eten een after eat. En waar je liep in Huizen Plomp, overal zag je de schilderkunst van oma. Helaas geen Van Gogh, maar haar bloemportretten waren net echt. En als je daar dan over nadenkt, is er volgens mij niks wat oma niet heeft beschilderd. Melkbussen, borden, naamborden, brievenbussen, dienbladen, onderzetters, kaarsenstanders en ga zo maar door. Misschien als ze tijd over had gehad, had ze zelfs de lucifers een bloemetjesmotief gegeven. Na haar Picasso-periode schakelde ze moeiteloos door op het maken van kaarten. Mocht hiervoor een WK zijn geweest, dan had ze dit gewonnen. Zowel op kwantiteit als kwaliteit. Want elke verjaardag kreeg je een uniek
exemplaar, een gepersonaliseerde kaart met een geschreven boodschap, een wens en een financieel doseurtje. Meerdere exemplaren staan in mijn geheugen gegriefd. De laatste tijd kreeg ze hiervoor technische assistentie, maar de laatste kaarten zijn verstuurd. Naast haar hobby's was er altijd tijd voor onze ouders en ons. In de zomervakantie paste ze op mijn ouderlijk huis, onze beesten en mij. Dat was soms bikkelen onder de regie van oma. Zo flexibel als een looie deur, dacht ik toen. Maar eigenlijk had ze gelijk. Afspraak is afspraak. Later dacht ze mee over mijn werk. Stond ze soms aan de wieg van enkele mooie producten. En wou ze ook van het gebak al het fijne weten. Met warmte denk ik terug aan kerst van 2010. In ons nieuwe eigen huis. Opa en oma waren erbij. Advocaatje met slagroom voor oma en portje voor opa. Voor mijn zussen waren oma en opa een heerlijk logeeradres. Knutselen, schilderen, kleding naaien met oma, maar ook de eerder genoemde reisjes naar het pretpark waren zwaar favoriet. En als je dan in een veel te hete trein hier naartoe op pad ging, dan zei oma, als we weer eens aan het piepen waren, denk maar aan een ijskoud bad, dan wordt het vanzelf koeler. Bij oma hebben zij kennis gemaakt met een echte carnavalsopdracht. Praalwagens kijken, met een handvol snoep, smikkelend weer naar huis. Samen afzwemmen. Met onze oma had dat zomaar gekund. Want onze oma heeft pas na haar 60ste haar A-diploma gehaald. Min of meer gelijktijdig met mijn zussen. Heerlijk vond oma het extra verwarmde water. Het kon haar niet warm genoeg zijn. Bij ons in Friesland hielp oma altijd met de kinderfeestjes. Mijn zussen denken met veel plezier terug aan deze verjaardagen. Hier kwamen haar creatieve inslag en het spel Alle vogels vliegen goed van pas. Grote bewonderingen hebben zij ook voor de zorgzaamheid van oma. Niemand kwam iets tekort. Ze wilde voor iedereen zorgen. Vooral de vogels werden hierbij niet vergeten. Elke dag werd het vogelhuisje weer aangevuld. Maar uiteraard wilde oma wel de regie houden. Dit kwam nadrukkelijk tot uiting bij het ophangen van de kerstballen. Vanuit haar kamer werd precies aangewezen waar deze ballen moesten hangen. Met handgebaren gaf ze aan. Beetje naar links, iets omhoog, precies goed. Onze kinderen, oma's achterkleinkinderen, delen met ons diezelfde warmte, maar vooral ook zoete herinneringen. Zo heeft oma het nog steeds over de groentesoep van oma. Heel veel ballen. De dropmentos en zal Rivka de Smarties gaan missen. Het hebben van een oma was normaal. Ook als je bijna 45 bent, dacht ik. Het hoorde erbij. Ze was er altijd. Achteraf betrapte ik me erop dat ik soms dacht, ik ga de volgende keer wel naar oma. Want op tijdreizigers heeft de tijd toch geen vat? Of toch wel? Heel langzaam werd mijn forever oma ouder. Ik werd ouder. De Verheijstraat werd Sperberstraat, werd Oude Kerkstraat. Oma en opa werd oma. Lopen werd schuifelen. Werd zitten en tenslotte liggen. En nu is ze bezig met haar laatste reis. Naar haar man, onze opa. Tijdreizigers in het hiernamaals. Forever jong, forever oma. Oma, ik zal mijn vrienden van nu, de voetbalvriendjes van toen, vertellen dat we niet meer kunnen voetballen. Maar dat u echt oud bent geworden. Ik zal u missen. Dankjewel voor jullie woorden, de herinneringen aan jullie oma. Zo kostbaar. Dankjewel. En dan willen we nu luisteren naar een gedicht van Sylvie. Jan, misschien mee? Jan gaat het lezen. Lieve Ma, onze vele kostbare momenten, waardevolle herinneringen en mooie verhalen.
zijn als een weiland vol veldbloemen in al zijn kleurenpracht. Het besef dat we geen nieuwe herinneringen meer kunnen zaaien kwam eerder dan verwacht. Pijn om nooit meer te horen, groeten met I'm your boy, I'm your meisje, raakt enorm diep in ons hart. Zoals de zon haar stralen schijnt op alle bloemen, zo zullen wij ook uw warmte blijven voelen. Bij elke herinnering en elke lach, dat geeft ons innerlijke kracht. Elke dag even uw stem aan de lijn. Wij aan de tafel samen uren kletsen, knutselen en samen eten. Heel gewone dingen, maar voor ons altijd even bijzonder en fijn. U heeft ons veel geleerd en wijze lessen meegegeven, hoe je liefdevol en respectvol omgaat met elkaar in dit leven. Dat elke bloem mooi en uniek is, maar nooit boven een andere is verheven. Net als uw schilderpalet kleurde uw dagen helder en licht en soms wat grauw. Maar altijd putte u kracht uit de woorden in de Bijbel en bleef u uw geloof trouw. Voor ons gevoel bent u ons te vroeg ontnomen. We zijn u heel erg dankbaar dat u nu bij uw schepper bent thuisgekomen. Het is goed zo. U en papa zijn nu ook weer voor eeuwig samen. We putten troost uit deze gedachten. Het is bijzonder hoe jullie een lang leven samen volbrachten, al zal het gemis van u beiden de pijn niet verzachten. Lieve mams, rust zacht. Dank je wel voor deze woorden. En we willen nu luisteren naar orgelmuziek, Lichtstad met uw paarlenpoorten, waar Sophia Plomp-Wijers thuis mag komen. Wij willen nu lezen uit het evangelie, het goede nieuws van Jezus onze Heer. Jezus zegt, ik heb jullie lief zoals de Vader mij lief heeft. Zorg dat jullie in mijn liefde blijven. Als jullie je aan mijn geboden houden, blijven jullie in mijn liefde. Zoals ik mij aan de geboden van mijn Vader houd en blijf in zijn liefde. Met wat ik gezegd heb, wil ik mijn blijdschap op jullie overbrengen. En dan zal jullie blijdschap volmaakt zijn. Mijn opdracht aan jullie is, heb elkaar lief. Zoals ik jullie heb liefgehad. Je liefde voor je vrienden kan niet groter zijn dan wanneer je je leven voor hen geeft. En jullie zijn mijn vrienden, als je doet wat ik je opdraag. Ik noem jullie niet langer knechten, want een knecht weet niet wat zijn heer doet. Nee, ik noem jullie vrienden.
omdat ik jullie alles heb bekendgemaakt wat ik van mijn Vader heb gehoord. Jullie hebben mij niet uitgekozen, maar ik heb jullie uitgekozen. En ik heb jullie erop uitgestuurd om vrucht te dragen. En om jullie vrucht blijvend te laten zijn. En de Vader zal jullie alles geven wat je hem met een beroep op mij vraagt. Dit is mijn opdracht aan jullie. Heb elkaar lief. Wij zingen nu met elkaar het lied. Welk een vriend is onze Jezus. Lieve vrienden, familie, gemeente van onze Heer Jezus Christus. Vorige zomer, toen hadden we in de coronatijd hier naast de kerk een kleine openluchtdienst en dan konden we zingen met elkaar. En we zongen bij de accordeon onder andere Johannes de Heer liederen. En toen we daar zo bij elkaar zaten, toen zeiden we moeten zo ook een keer naar mevrouw Plomp toe. Wat zal ze dat genieten. Die zomer kwam het er niet meer van. Maar dit jaar, op haar verjaardag, 9 mei, hadden we voor het eerst na weer zo'n lange lockdown hier een kerkdienst. En het was een stralende, zonnige dag. En we zeiden, en nu gaan we het doen. En we zijn met een groepje gemeenteleden naar mevrouw Plomp toe geweest en we hebben daar liederen gezongen. En wat heeft ze daarvan genoten? Gerry en Kees die zaten in het complot en we hebben nog heerlijk koffie gedronken en taart gegeten. Wat een feestelijk moment. Vorige week heb ik het nog met mevrouw Plomp daarover gehad. En wat was het nog fijn om daarvan na te genieten. Altijd als ik bij mevrouw Plomp kwam, dan spraken we ook over het geloof. Dat was belangrijk voor haar, daarin vond ze hou vast. En tijdens zo'n gesprek, dan was ze soms even stil. En dan zag je haar denken. En dan vertelde ze wat er in haar omging. Van de week hadden we het nog even over haar naam, Sophia. Wijsheid betekent die naam. En zij was een wijze vrouw.
Ja, een lieve en wijze vrouw was jullie moeder, oma, Omi. Natuurlijk ook met de schaduwkantjes die bij ieder mens horen. Wat was het fijn om bij haar op bezoek te komen, met haar te praten. Over haar leven, over alles wat ze had ondernomen en meegemaakt, over familie, over de kerk, over het geloof. Ik heb zelf in mijn studententijd in Amsterdam gewoond en daar hoorden we bij een kerk. Daar was ook een groep Surinaamse vrouwen en dan kwam het koor Standvast te zingen en dominee Rudy Polanen preken. En dat vertelde ik aan haar en dan kwamen we allemaal herinneringen doken erop. En dan sprak zij over de dagen van het Zeister Zendingsgenootschap waar ze zo graag heen ging en allemaal bijzondere dingen. En altijd eindigden we ermee dat ik een stukje uit de Bijbel las. En dat we ook samen gingen bidden. En dan noemde ze vaak ook haar zorg of ze wel genoeg had gedaan. Of ze het geloof wel genoeg had overgedragen aan andere mensen en aan haar gezin. En ze zei erbij dan dat jullie zeiden, dat komt wel goed maar, dat komt wel goed oma. Maar dat was haar zorg. En wat is het dan mooi om nu vandaag jullie woorden te horen. Waarin haar liefde, haar vertrouwen en wijsheid doorklinken. Met ook alle zorgzaamheid en humor. De stukjes strengheid en eigenwijsheid. Het genieten van het bij elkaar zijn en wat al niet meer. Wat een rijkdom aan herinneringen. We lazen uit de Bijbel een stukje over liefde. Jezus had daarvoor verteld over de wijnstok, de druivenboom. En hij zei, ik ben die wijnstok, die druivenboom en jullie zijn de ranken, de takjes die daaraan groeien. Met de druiven, de vruchten die daaraan groeien. En door die verbinding tussen de wijnstok en die ranken, die takjes, kan de liefde stromen. En kunnen die vruchten groeien, die vruchten van liefde. En zo vertelt Jezus nu over het ontvangen en het geven van liefde. Zoals Hij de liefde van God ontvangt, laat Hij die in ons doorstromen en kan die door ons heen stromen om vruchten te dragen voor elkaar en in deze wereld. Vruchten vol van liefde. En Jezus zegt daarbij, dan zal je vreugde, je blijdschap volmaakt zijn. Dan raakt je leven vervuld als die liefde zo door je heen stroomt. Dat is mijn opdracht aan jullie, zegt Jezus. Heb elkaar lief. In het leven van jullie moeder en oma was die liefde volop aanwezig. En wij voelen vandaag daarvan ook de vruchten. En wat is dat kostbaar. Wij moeten haar nu loslaten. Sophia Plomp-Weijers. Maar in die stroom van liefde blijven wij met elkaar verbonden. Eeuwige liefde. Liefde die niet vergaat. En in het licht van die liefde is er ook zoveel dankbaarheid om alles wat we met elkaar mochten delen. En van die dankbaarheid willen we nu zingen met een lied. Dank u dat ieder mens op aarde van uw liefde leeft.
dank u voor deze nieuwe morgen. Ik mag nu de woorden van een gebed lezen dat Gerja aan mij gaf en dat jullie moeder en oma een heel belangrijk gebed vond. Ik leg de namen van mijn kinderen in uw handen. Graveer ze daarin met onuitwisbaar schrift. Dat niets of niemand ze meer ooit daaruit kan branden. Ook niet als Satan zo straks als de tarwe zift. Houd gij mijn kinderen vast als ik ze los moet laten. En laat altijd uw kracht boven hun zwakheid staan. Gij weet hoe mateloos de wereld hen kan haten. Als zij niet in het schema van de wereld gaan. Ik vraag u niet mijn kinderen elk verdriet te sparen. Maar wees gij wel hun troost. Als ze eenzaam zijn en bang. Wil om uw naams wil hen in uw verbond bewaren. En laat ze nooit van u vervreemden. Nooit hun leven lang. Ik leg de namen van mijn kinderen in uw handen. Amen. Wij zingen. De Heer is mijn herder.
Laten we samen danken en bidden. Liefdevolle, eeuwige God. Wij komen bij u nu wij afscheid moeten nemen en loslaten. Sophia Plomp-Wijs. Moeder, oma, omi. Dierbaar lid van onze familie. Van onze dorpsgemeenschap, van onze kerkgemeenschap. Wij danken u voor haar leven, dat wij voor uw aangezicht gedenken. Wij danken u voor alles wat u haar gegeven hebt. Wij danken u voor alles wat wij in haar ontvangen hebben. En wij gedenken haar leven met alles wat daarin menselijk was. De liefde en de pijn. De rijkdom en het gemis. De wijsheid en de vragen. Het genieten en de beperkingen. Wij danken u voor haar bestaan. En wij bidden dat de nagedachtenis aan haar tot zegen mag zijn. Wij bidden God voor elkaar. Voor de kinderen en de kleinkinderen en de achterkleinkinderen. Om uw nabijheid en troost. Wij bidden voor alle mensen die leven met gemis en verdriet. Om uw licht. Wij bidden om wijsheid, om rechtvaardigheid in deze wijde wereld. Dat uw liefde, uw hele schepping en ieder mensenkind mag doorstromen. Heer onze God, nu zullen wij gaan om dit lief mensenkind naar haar laatste rustplaats te brengen. En wij bidden God, draag ons in uw liefde, in uw ontferming en breng ons thuis. In Jezus' naam. Amen. Om de laatste eer te brengen aan deze mens. Om recht te doen aan haar leven en sterven. Staan wij hier bij haar lichaam dat wij nu uit handen geven. Wij houden onze ogen gericht op Jezus Christus. En spreken ons vertrouwen uit dat dit niet het einde is. Dat onze God een God van levenden is. Meer dan dit lichaam is ons haar naam gebleven. Sophia Plomp-Wijs. Die naam spreken wij hier uit met eerbied en liefde. En wij bidden, Heer God,
bewaar haar naam die zij van mensen heeft ontvangen en waarin zij gekend wordt, ook al is zij gestorven. Die naam die u geschreven hebt in de palm van uw hand. Wij zegenen dit lichaam waarmee zij in ons midden was, met water. Een herinnering aan de heilige doop en een teken van het geloof dat wij in leven en sterven aan God toebehoren. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Laat ons nu gaan in vrede om Sophia Plomp-Weijers te begeleiden naar haar laatste rustplaats hier op aarde. Wij geven haar uit handen. Wij leggen haar in de handen van de levende God. Amen. Wij zingen als lied, wat de toekomst brengen mogen, mij geleidt des Heeren hand. Gaan wij met de zegen van God, de goede woorden van God, die ons dragen, vandaag en elke dag, tot in eeuwigheid. De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doe zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen. En hiermee zijn we aan het eind gekomen van het afscheid hier in de kerk.
Wat fijn dat u vandaag de moeite heeft genomen om samen met de familie afscheid te nemen. Verder wil de familie in het bijzonder de thuiszorg en het personeel van de huisartsenpraktijk bedanken. Maar ook alle dorpsgenoten en bekenden die de afgelopen tijd altijd aandacht hebben gehad voor mevrouw Plomp. De familie vindt het fijn en ze waarderen het enorm dat dit tot het eind is gebleven. We brengen mevrouw Plomp zo naar haar laatste rustplaats op de begraafplaats hier in Arem. Dit zullen we zoveel mogelijk lopend doen, achter de rouwauto aan. Voor de mensen die slechter been zijn, u kunt met de auto achteraan de stoet aansluiten. De familie zal haar zo zelf naar de rouwauto brengen en daarna kunt u volgen. Bij de uitgang, bij de deur, staat een bak met bedankkaartjes die de familie u graag mee wil geven. U mag er eentje uitpakken en deze meenemen. Nadat we haar bij haar laatste rustplaats hebben gebracht, bent u van harte welkom om in het Ieperhoes samen met de familie nog even na te zitten en na te praten. Dit kan tot 5:30 en we vragen u hier rekening mee te houden. En dan wil ik u vragen, indien mogelijk, om te gaan staan. En de dragers graag naar voren. Josi, now I walk to the tranga futachi. Demi luku, ala de mati fumija. Mamati, unomu broko mi hati. Mikami srefi, desari. Famiri mi de beji ho no mo credi Bicamo libu fusoa langate Mamo praxeri takwangado de natabu Umo bedien bicana Demi praxeri dentem Lui bende macandra dentem Lui bella fu e niampe So me begiu no brocco mi hati Becami srefi Desari futru Maumulibi Leki prada ngasisa So anjosi Mite pari Ununo
te mi praxeri dente dividende magandra dente divi bella fu e nyamrei so me beju uno brocco mi hati mi camis refi desari futu maumulimi leki brada masisa so I just see me de bari ununo adios mi de bari ununo. I just see now I walk to the tranga futachi de mi luku ala de mati fumija mamati uno brocco mi hati mi camis refi desari